Was er een foutje van jou, vervelend dat ik het vraag, die 1-1? Nou ja, ik zei net ook al, hij verraste me een beetje doordat hij gelijk schoot op het moment dat hij er langs was. Waardoor ik er geen goede hand achter kreeg, dus ik denk dat hij houdbaar was voor mij. Alleen ja, dat is soms een nadeel, als je er geen goede hand tegenaan krijgt, dan kun je hem net niet genoeg richting meegeven. Dus zat meer in voor mij. Dan ga ik toch naar het moment waarin je alles goed maakt, die fantastische, fabuleuze redding linksboven in de hoek. Ja, dat was wel echt heel erg lekker voor mezelf. Ik denk ook heel belangrijk, want we nemen nu een punt mee. En ja, dat is heel belangrijk in deze fase. En ja, wat ik zeg, voor mezelf was het ook even een voldoening en een goed moment. Voelt dat als huurling van PSV tegen PSV te voetballen? Nou ja, in zoverre, wij zitten niet in de situatie dus om daar een gevoel bij te hebben. Natuurlijk na de wedstrijd, voor de wedstrijd spreek je jongens die je kent. En dat is gewoon leuk. Alleen in het veld raak je dat wel kwijt, want de belangen zijn te groot voor ons. Maar na en voor de wedstrijd wel, wat ik zeg, dan ken je die jongens natuurlijk. Maar je zag gewoon een PSV dat ze hier niet wilden verliezen? Nee, maar dat zijn ook jongens die ook niet gewend zijn om te verliezen. Dus op het moment dat ze achterkomen, doen ze er nog een tandje bij voor mijn gevoel. En ja, daar hadden we moeite mee na die 2-2 ook nog. En, ja, dan is een puntje ja, genoeg, wil ik niet zeggen, maar meer zat er niet in. Pas overleven, hè, die slotfase. Ja, zeker. Ik denk dat veel jongens er ook doorheen zaten. En, ja, het was overleven. En, het is sowieso overleven hier, dus op dit moment. Dus dat zijn we wel gewend. Maar wel een belangrijk puntje, hè? Ja, denk ik wel. Naar Twente toe vooral, hè. Je komt op 4 punten van Twente, dus ja. Bedankt je daar. Alsjeblieft.